kunt hij nou niet dicht. Wie mij hier net del? Sorry? Wie mij hier net del? Nee? En wat er omheen rennen? Het viel toch wel even een beetje bijzonder om ergens naar een geerkomst te gaan. Dat is natuurlijk nog tijdens deze coronatijden. Ja, er lijkt nooit ergens een geerkomst, hè? En nou als een keer als ergens een hekdel zetten. Dat is gelijk dat we iedereen op festival straks. Dus even Sjen, er ben inmiddels al heel wat mensen hier op aankamer, hè? Wil de maatregelen stoppen. Alle andere partijen die willen u en ons volgend jaar, of over 2 jaar, of over 3 jaar, weer een nieuwe griepgolf. Want corona heeft zelf. En dan hebben we het nog niet eens gehad over alle bedrijfsgebouwen. Je rol je de vlag weer op? Ja, je moet mij weer naar, hè? Mij net, nee? En die windturbines, dat zijn vooral gehaktmolens. Die vla doet niks, hoor. Die vla die doet niks. Nee, nou, maar komt er niet een neutraliteit van je vlag? Heel raar, hè? Handhaving of zo? Ja. Dat is zeg maar. Dat snap ik net helemaal. Zie goed denk ik echt en als we het over groen beleid heb ik het over. Bijzonder. VVD, CDA. Zijn ze doen trorren en zo, nee, daar heb ik niks aan. Nee. Maar dat is ik na. Nee. Nou, hoe dat Thierry? Want wij zijn nu in de stad. Wat vindt je van er nou hier in Ljouwt is dan? Heel goed. Meestal wakker meid, zeg maar. Die waren ze. Die heeft het zinkende CDA-schip al verlaten. Wat gebeurt er meestal met de wekker willen? Ja. En dat is goed. Die hartstikke nu nog. Ben je ook een voor? Zoals ik al aankondigde aan het begin. Theo, vertelt me ook, hij is nu bezig zijn agenda. Of weet je ook nog net zeker? Kijken wanneer die nog mee kan. Ik weet de democratie niet zeker. Tegengas te winnen. En dit stemsysteem ook niet. Deze versie van politiek ook niet. En hij gaat en dit bestaan van mijn vaderland begrijp ik ook al lang niet meer. Opstomen naar 17 maart. Dus we zijn sterker. Ik denk dat met dit bestuur wat we nu hebben, dat we het Nederlandse volk wel zouden kunnen gaan zien als in gewoon een status van paniek. En niet meer capabel om dit te begrijpen. In de Tweede Kamer, Wiebren van Haga. Denk je dan dat... Ik kwam net een figurant tegen, de politie is hier toevallig ook bezig met een oefening in Prinstuin. Die had wat modder op zijn neus en op zijn oren en zo, die had net met zijn gezicht op de grond gelegen. Dat traint dus de politie om op die manier met het volk om te gaan. Ja, waarom oefenen ze niet die positieve manier? Gewoon leuk, vriendelijk met elkaar een praatje maken, respect, fatsoen, liefde, wat hij ook al zegt. Dus ja, hij heeft ooit een keertje iets gezegd dat hij een beetje in de voetstappen wilde verder gaan van Pim Fortuyn. En die sprak me toen ook wel aan. Het waar is hier inmiddels dramatisch hier, hè? Door de Rijn. Dus ja, dat is net vol 100 mensen de steen eigenlijk. Maar dat loopt op het meeste steen, dat scheelt. Wat bist u direct aan voor de heer Baudet? Jazeker. Ja? Ja. Je bent een Baudet-man? Ja, zeker, absoluut. Wat spreekt hij zo in Thierry? Ja, de vrijheid en de klimaatontzendingszaal, ja, dus... En dat overkoepelende thema, hè? Dat is al je woord. De enige die er presteert, hè, dat is vrijheid. Dus, ooit. En we hebben nooit meer uitgevoerd. Ik denk dat het net klopt bij de klimaatgebeuren. Op 17 maart heel duidelijk nee nee, zeggen. ik zeg nee. En die Wilbeck Het klimaat redt zich wel. Vroeger weer het klimaat groot constant. Waarin wij steeds meer vrijheid Denk je dat Thierry een oplossing had? Dat het beste is wat Nederland had, hè? Ja, er zijn weinig alternatieven. Dus ja, hier de enige die erop presteert samen met Geert Wilders ook wel wat, maar ja, dat is het eigenlijk. De jongeren die ben al voor je regels en toestanden en die moet je mondkap en zo en ja, dan wordt je dan niks. Het gaat naar de staat. En dan is het nog leuk om je te wezen, om je zat te sharen in Ljouwt. Ja, toevallig ben ik ook in Noord-Holland, in Den Helder. Je weet wat beter was nou. Het is wat meer waar, maar ik vind het wel mooi dat er nog een mensen zijn die een beetje hetzelfde denken als mij. Dat ik net de eerste ben, of dan ligt het zo'n boven, als de media zo volgens denken, dan is het altijd zo'n zaak. Maar er zijn wel mensen die direct over denken, dat vind ik wel mooi. Ja, dat is gestemd nog, maar als ze komen met mensen praten, dan je hebt het volgens nog net. Nee. Ik ben nog eens een mooi luisteren en ik ben aan keuren, maar ik ga in Den Helder wel met mensen praten, maar je hebt nog net echt. 15 jaar. Maar Rutte... Veel plezier nog, hè? Ja, hetzelfde, hè? Ilke Netje. Ilke Netje. Waren twee mensen. Heel wel gewoon, net als de rest. Dit is ons
is ideaal! Ideaal! Jongens, hartstikke bedankt. We gaan weer verder met het volgende filmpje. De werking van de NPO. Joop en goed bestemd. Ja, dacht ik wel. Nederland er goed bij. Lang leven vrijheid. Racisme en fascisme beginnen nooit met een hoofdletter. Alleen aan het begin van een zin. Dat leerde de geschiedenisleraar mij op 14-jarige leeftijd. Als ik dat begrijp, kan u dat ook. Stop het fascisme. Maar jullie nemen wel echt de moeite om er tegen te demonstreren ook, hè? Of in ieder geval echt... Kijk, ik stem er niet op, maar ik ga er ook niet direct tegen demonstreren, zou ik maar zeggen. Maar wat is voor jou dan de reden om er echt tegen te demonstreren? Ik denk dat extreem rechts een groot probleem is in Nederland. En ik denk dat mensenlevens Nooit meer racisme. en elk mensenleven is er één te veel. Jouw Daarom racisme sta ik net de hier. ronde. Jouw fascisme net de ronde. Een stem op Baudet is een stem op fascisme en racisme. Maar wat is er ook nog ervan? Ja, ik kom gewoon even kijken. Ik was wel van plan om voor hem te stemmen, dat ben ik nog steeds. Ik wist het niet helemaal zeker, dus ik dacht bij mezelf van nou god, dan ga ik toch maar even kijken bij zo'n bijeenkomst. Wel wat achteraan, wel een beetje die afstand houden en zo, maar ja, tot nu toe wat ik hoor, wat ik zie, bevalt het prima. Best wel overtuigd nou, of niet? Ja, dat sowieso. Ja. Want wat had hij dan overtuigd? Gewoon dat hij wil het radicaal anders doen. We hebben nu 10 jaar Rutte gehad. Nou ja goed, ik ben 21, dus bijna 22. Dat is de eerste keer dat ik mag stemmen. Vorige keer was ik 17. Maar ik volg het wel al langere tijd. En ik heb gewoon het idee dat het of gestagneerd is, of dat het zelfs op bepaalde vlakken naar beneden is. Ook als je gaat kijken naar de zorg. We hebben dat nu met dat corona-gezeik, dat je dan denkt van goh, we hebben niet genoeg IC-bedden, we hebben niet genoeg capaciteit in de ziekenhuizen. Voor mij is bijvoorbeeld de geestelijke gezondheidszorg heel erg belangrijk. Nou, dan zie je gewoon dat mensen van mijn leeftijd die bellen op, die zeggen hé, het gaat niet goed met me, ik ben suicidaal. Ja, we hebben over 6 tot 8 weken plekken voor u. Ja, als ik bij de trap neerval, ik val zo meteen met mijn fiets, ik fiets naar huis, ik val. Dan is gelijk een ambu, kan ik gelijk naar het ziekenhuis, been gebroken, moet geopereerd worden, staat allemaal voor me klaar. Maar als ik de GGZ opbel, of iemand die je kent, ja meneer, we hebben een pinnetje voor u, 6 tot 8 weken kunt u terecht voor een gesprek. Ik vind het schandelijk. Maar mag dan inderdaad bij Thierry Baudet wezen? Want de linkse partijen hadden geen oplossingen voor. Ja, de linkse partijen ook wel, maar ik kan het gewoon niet op andere standpunten met hun vinden. Ik ben zelf ook gewoon rechts, daar ben ik wel echt achter gekomen. En ik heb meerdere stemwijzers gedaan, ik ben met heel veel mensen in gesprek geweest. Ook mensen die links zijn, ook mensen die midden zijn. Conservatief, progressief, verzin het maar. En ja, ik blijf toch hierop hangen. Jo kwam je rek even voor Thierry, of net? Wat zei je? Jo kwam je rek even voor Thierry? Nou, net voor Thierry, maar Van der Hoen die moest er even uit. Oh, ja. Dus, ja. De hoen kan ik wel even naar Thierry luisteren. Die had ik van mij, ja. Nee. Maar wat vind je ervan? Ik weet er bij Beo van. Ik ben van de Frieske Vlogger. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh. Ja. Zo, het is al niet alleen dat Willem Engel hier weer bij de Oldenhoven. Ik al eens even jet, even het auto luisteren. En toen heeft er wel wat bij me beginnen te leven op een gegeven moment. We hebben hier zitten. En ja, als ik haar ga daar voor de televisieshow, dan denk ik dat is nog een van de weinige mensen waar ik nog wat van, daar heb ik nog een stukje vertrouwen in. Want we zitten natuurlijk in een grote leugen. Alleen het mooie is op een gegeven moment als land en als natie. We hebben een enorme run terug te komen, wat we nooit tocht heen, maar wat wel al hier voor zijn is worden, hè? Dat zou, ja. Hoe bedoel je dan? Wat voor run dan? Nou, dat we nou in zo'n lockdown of wie ik waar zitten we in, met een avondklok en al die dingen, dat is net nee. Dat is al hier al verzijn op een gegeven moment. En dan vind ik het geweldige dat we op het punt komen als land en volk. Ik weet niet, als het wel eens een beetje in de Bijbel thuis bent. En dat is wel eens hoe Jona lezen hast. Jona die roep voet van God. En toen kwam er in de walvis terug. Hè. En op een gegeven moment steed dat schip op zijn kop. En die zeelui, dat werden al hier uit de heidevolken, die hadden met één de gedachte, hier is iets net in water.
oorzaak en gevolg. Wij als Nederland, als Europa en de hele wereld zitten in een grote spagaat. Waarvan wij alle even zeggen, oh we hier maar uit binnen, of we het vaccin maar hebben. Maar dat we nou eens nadenken, wat kan een oorzaak wezen dat wij mij anders in ellende zitten. En daar heb ik van mij persoonlijk een heel duidelijk antwoord op. Wat is dat dan? Als wij als mensen aan het ongeboren kind komen, ja? En die worden we 30.000 en die worden die in een moederschoot vermoord in Nederland. Abortus, ja? En dan hebben we misschien 1000 coronadelen, maar er zijn 30.000 lietse bijen die geen leven krijgen. En dat jerk praktisch net 1 uur. En de Bijbel die zegt, als het volk bewust wordt en tot ontdekking komt wat er fout is en zich verontmoedigt van God en vergeving vraagt en ik de zonde nijlid, dan is er weer redding. Maar je komt je dus heel wat onder de Bijbel, de dingen die nooit gebeuren. Ik zou gewoon de Bijbel in vervulling in en daarom verbaas ik mij zo dat in Israël als voorbeeld genomen wordt om als voorlopers voor het vaccin, voor de vaccinatie. Maar wat er heden gebeurt in Israël is vreselijk. Ja? Mensen worden gewoon door het vaccin worden ze. En dan vind ik dat heel opmerkelijk. Als wij denken dat het vaccinatie met monotoestanden het lichaam inbrengen, dat dat normaal is. Maar ik geloof dat dat al eens een keer eerder gebeurd is. En dan mag op een gegeven moment eens nalezen. Johannes is natuurlijk maar heel verhaal, dus weer hele theorieën. Waarom bepaalde dingen gebeuren, zat ze gebeuren. Ja, dat gebeuren. En als we net tot nadenken komen en dat tot verontmoediging, dan komen we hier nooit meer uit. Dan komen we godsgericht naar de wereld. En dat is gaande. En ken het ons. Ja, maar wist dat het mooie is? Dat er een reddingsboei uitsmeten is naar de wereld. Ja? Straks dan vieren we Pasen. En dat is de komst van de Heer Jezus. Ja. En dan staat in het wetterlijst en ik smiet die reddingsboei daar. En dan pak ze met op naar verzoekt. Ja? Dan gaan we Jezus omarmen en hem aanvaarden naar in de toekomst. Dus je gaat wel een christelijk verhaal vertellen. Zo. Ja, ik zocht het uit Bijbels standpunt op een gegeven moment. En dan wil ik er nog één ding aan toevoegen. Als zocht, toen het volk Israël uit de woestijn kwam, toen werden alleen nog Jozua en Caleb leven nog. Ja, ik weet alles mee, hè? De rest wie alle hier in de woestijn verstoren. Maar 40 jaar voorop werden ze uit Egypte wij komen. Mij liet ze bij van een eer, van zeer, van Fietje. Die werden alle hier verstoren. En wie zo, wat ik daarin zocht. Op een gegeven moment toen komt Mozes van de berg naar die tafel, die stenen tafels, en die smiet er kapot omdat ze daar een gouden kalf. En dan wordt er zo lullig. Hij vernietigt dat gouden kalf, dat verpulvert er. En op een gegeven moment smiet hij dat over het water. En dan dwingt hij de mensen om dat water te drinken. Dus het is de eerste monocultuur waar mensen terug omkomen binnen, zoals ik het zo. Interessant. Ja. Misschien kisten we het mij. Jullie liederen, wat ik net hoorde, geweldig. Moet je absoluut blijven doen. Maar we moeten dus ook onze geschiedenis weer gaan eren. We moeten net... Nou, dat weer even hier vanuit Aldehoofster Tjerkhof. Want het is heel koud hier, ik kan de hand joh. Dus vond je het een leuk filmpje, doe dan toe omheen. Moest meer zijn, abonneer dan op de Frieske Vlogger.